Daan Donen van Lucie. Wij kennen elkaar vanuit de BlackBerry-tijd toen jij nog student was in Twente en met BlackBerry heb geëxperimenteerd. Maar nu zag ik je bij Hugo de Jong op het journaal waar jouw app eigenlijk opeens een prominente case kreeg om op een gegeven moment interactie te doen met de ziekenhuizen. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Nou ja, dat was het initiatief van hunzelf om dat te noemen. Maar eigenlijk daarvoor belde Maurice van der Bos, de voorzitter van het OVG, mij. Eigenlijk vlak voordat de coronacrisis in hevigheid in Nederland losbarstte. En hij zei van ja, ik voorzie dat er een enorme stroom patiënten op ons ziekenhuis afkomt. Eerst naar de huisartsenpost en als die vol loopt, komen ze vervolgens naar mij in het ziekenhuis. En kunnen we niet iets doen met behulp van technologie? Iemand die van tevoren gaat denken, kunnen we niet iets gaan doen? Gaat anticiperen. Die Maurice is wel een echte held wat dat betreft. Nou ja, en ook wel in die zin dat hij zei van joh, maar we gaan het nu ook gewoon doen. We hebben letterlijk in een nacht het concept uitgewerkt. En dat was wel aardig om te zeggen. Wij wilden op 12 maart in het Health Valley Congres in Nijmegen, wilden wij eigenlijk de Lucie Lego doos lanceren. En eigenlijk hadden wij de Lucie app, die we ook gebruiken nu voor het OVG Corona Check, geschikt gemaakt om als ware Lego blokjes elke dokter zijn eigen programma te laten maken. Ja. Voor hartfalen, COPD hadden we al, maar ook voor orthopedie, voor chirurgie en noem het dan op. Dus dat zouden wij lanceren. En op 10 maart, toen hadden Maurice en ik elkaar aan de lijn en we zeggen, wij gaan ervoor om dit mogelijk te maken en we hebben de techniek liggen. En toen hebben we ons in een hok opgesloten samen met de medici en andere deskundigen van het OVG. En zijn we eigenlijk die service gaan maken. En Maurice zei, we gaan heel zorgvuldig testen. We gaan ook van tevoren in ieder geval te raden bij de autoriteiten van kunnen we dit doen, zoals de inspectie. En als dat allemaal lukt, dan gaan we het doen. En dan gaan we vanuit daar eigenlijk steeds verder verbeteren. Ja, dat was geweldig. Ja. Dus je had het in een paar dagen had je het klaar, zeg maar. Ja, want je had al ervaring in die medische sector. We gaan zo meteen even praten over de app. Ja. En welke kant het nu uitgaat. Maar jij had al zo'n app die zeg maar de interactie deed tussen medici en patiënten. En ja, dat heb je meer geparametriseerd. En toen hij gebelde, toen had je meteen gewoon na een paar dagen had je die app klaar. Ja, maar de app was eigenlijk maar de helft, hè? Want de app was natuurlijk, dat moesten wij doen en dat moest goed zijn en dat moest kloppen en dat moest logisch zijn. Maar de andere kant was, en die is minstens zo belangrijk, is eigenlijk dat medisch regieteam wat we hebben opgezet in eerste instantie in het OVG. En nu in allerlei ziekenhuizen in Nederland, waar dus als die app het signaal geeft dat er waarschijnlijk wat aan de hand is, er ook daadwerkelijk je teruggebeld wordt door een medisch deskundige. En die back-office die dat deed, die back-office van doktoren die dan zitten met plaatjes en dingen en die moeten gaan bellen, had je dat ook al klaar? Dat was part of the Lucie-app? Nee, dat heeft dus wij hebben dus de app de techniek gemaakt en aangepast voor corona. En het OVG heeft eigenlijk dat regieteam, dat medisch deskundige team opgezet. Dus dat was ook nog niet. Dus die twee elementen, die hebben we eigenlijk met elkaar vormgegeven. Ja, ja. Okay. En dat was inderdaad. En ik kwam uit Italië terug en ik begon zeg maar 3 dagen later te kuchen. Dus ik heb meteen die OVG-app heb ik meteen gedownload. En ook inderdaad een tijdje lang die vragenlijsten ingevuld. En ik was geïrriteerd dat ik niet gebeld was. Maar nu zag ik nou net met dat gesprek met jou, dat ik ook echt gebeld ben. Er zijn 44.000 telefoontjes gepleegd. Kun je ons even meenemen in de cijfers, hoe dat is, zeg maar, hoe dat is gegaan? Ja, nou, je ziet even achter mij het regieteam, hoe dat eruit ziet. En dat, daar zaten in het begin zelfs 50 mensen. Inmiddels is de app steeds slimmer aan het worden door de data. En is dat aantal mensen wat nodig is dus kleiner. Maar ja, wat er dus gebeurt is in feite in de app geef jij je symptomen in. Op basis van de richtlijnen van het RIVM en een medical board met longartsen en huisartsen uit heel Nederland wordt eigenlijk uiteindelijk bepaald op welke mensen een alert krijgen. Ja. Alarm. En dan word je ofwel krijg je een bericht vanuit het systeem of vanuit een mens, ofwel word je dus gebeld en verder getriageerd, zoals dat dan heet. Dus verder de vraag gesteld, hoe is het met je, hoe gaat het, eventueel andere ziektes. En op basis daarvan wordt er bepaald of jij naar thuis moet blijven in quarantaine, of dat er waarschijnlijk niks aan de hand is, of dat je wellicht naar de spoedeisende hulp of de huisartsenpost toch moet gaan of getest moet worden. Ja, laten we even praten over de cijfers. Hoeveel mensen hebben het gedownload, zijn actief, hoeveel keren zijn er meetgegevens ingevuld, et cetera? Ja, dus inmiddels zijn er meer dan 102.000 mensen die de app gedownload hebben. Daarvan zijn er ruim iets van 85.000 die ook actief gebruiker zijn. En we zien dat we in totaal, ik zeg het even grove getallen, want het verandert natuurlijk per minuut.
Ja. Maar zeg maar richting de 50.000 mensen die ook daadwerkelijk een bericht hebben gekregen of gebeld zijn. Vanuit een van de mensen in dat regieteam wat je hier achter mij... Ja, en hoeveel meetgegevens zijn ingeleverd door die, zeg maar, die... Inmiddels zitten we, ik geloof zelfs over de 3,5 miljoen meetgegevens die ingestuurd zijn. Okay. En uiteindelijk is wel interessant, want van een groot van die mensen is dus een deel daarvan uiteindelijk. Ja. Die, zeg maar nu ruim 3700, even uit mijn hoofd gezegd, die hebben daadwerkelijk de verdenking COVID-19 op basis van die richtlijnen gekregen. Ja. En daarvan zijn er uiteindelijk zeg maar, ruim 60 die ofwel naar de spoedeisende hulp of de HAP eigenlijk verder getest en behandeld zijn. Ja, en zoals Marie zei, het doel was eigenlijk om gewoon het ziekenhuis te ontlasten. Dus jullie hebben dan die 20 mensen daar die beantwoorden. En ja. Heeft het aan die eisen voldaan, zeg maar, wat dat betreft? Nou, wij denken van wel. Maar denken is natuurlijk in de wereld van data is niet genoeg. Dus wij hebben samen met het Julius Centrum van het UMC Utrecht op dit moment dat er onderzoek plaatsvindt. En dat die getallen en ook de verwachtingen daaromtrent zo goed als mogelijk worden gevalideerd. En daar wordt ook over gepubliceerd. Ja. En daarnaast wordt die dataset eigenlijk gereed gemaakt om op geanonimiseerde basis ook beschikbaar te stellen aan andere onderzoeksgroepen in de wereld, om op die manier meer inzicht te krijgen in, heeft het doel gewerkt en heeft uiteindelijk ook de app zijn werk gedaan zoals we hadden gewild. Ja, nou ik vind het allemaal, dit was allemaal leuk, hè? Leuk hoe snel dat ging, prachtig, mooi. Wat echt heel bijzonder was en wat ook gewoon, hè, never spoil a bad crisis, dat opeens andere ziekenhuizen de oplossing gingen opnemen. Dat is ongehoord, dat gebeurt niet in Nederland. Elk ziekenhuis maakt zijn eigen oplossing. Dus ja, hoe is dat tot stand gekomen, dat jullie nou net zo verspreid zijn over Nederland als een goed virus? Ja, dus we hebben uiteindelijk denk ik twee hele belangrijke dingen gedaan. Eén is, we hebben gezegd, het format is heel strak. Dus we gaan niet in elke regio ons eigen wiel uitvinden, of het wiel opnieuw uitvinden. Maar we gaan, dit is het format, zo werkt het. En als je mee wilt doen, is dat ook de manier waarop je het doet. Waarbij je alle ruimte hebt om het regionaal zo in te regelen als je wilt. Dus als in de ene regio de huisarts achter het belteam zit en jou verwijst, en in het andere regio is dat de longarts of een luchtbrug of een screeningcent, dan kan dat. Dus strak format, regionale vrijheid om de opvolging in te regelen. Het tweede was dat we hebben gezegd, we gaan alleen dit samen doen met wat wij intern noemden de Coalition of the Willing. Dus we zijn eigenlijk los van gebaande paden gegaan. Er zitten algemene ziekenhuizen in. Er zit academisch ziekenhuis in, er zitten STZ-topklinische huizen in. Normaal zijn dat allemaal indelingen die vanuit de traditie er waren. Wij hebben gezegd, iedereen die heel veel politiek om zich heen heeft, die moet dat eerst maar gaan regelen. Degene die willen en de handen op elkaar krijgen in hun regio, die gaan mee. En zo is eigenlijk die bonte verzameling van partijen en regio's ontstaan. En zijn we nu eigenlijk de laatste stapjes aan het zetten om landelijke dekking te verwezen. Ja, dus in ieder geval, nu heb je een stuk of 10 of zo ziekenhuizen die nu meedoen aan het geheel. Ja. Hey, hoe is het? Ziekenhuizen, maar ik vind het wel belangrijk om te zeggen, ziekenhuizen zijn voor ons het aanspreekpunt vanuit de organisatiekracht die er was. Maar die ziekenhuizen doen dat heel nadrukkelijk met de andere stakeholders in hun regio. Hè? Dus dat zijn bijvoorbeeld bij het Jeroen Bosch ziekenhuis, bij het Kinesisch Wilhelmina ziekenhuis, zijn ook huizartsen aangesloten. In het UMC Utrecht zit een hoogleraar huisartsengeneeskunde ook in de medical board. Dus het gaat om die regiodynamiek, maar wel vanuit een heel strak format, zodat je echt snel kan schalen. Dat is het voordeel. Hey, hoe zijn de zorgverzekeraars daarbij aangesloten? Hoe is het gefinancierd, dit geheel? Nou, wij doen dit op not-for-profit basis. Dus we hebben allebei gezegd, zowel wij als Lucy als het OVG, van wij willen hier geen cent aan verdienen aan een crisis. Wij hebben de verzekeraars meegenomen, die hebben dit ook toegejuicht. Maar op dit moment is het nog iets wat we zelf met onze eigen mensen en ook met de partnerziekenhuizen gefinancierd hebben. Ook weer om die snelheid in te houden. Oké, dus het is natuurlijk de meest fantastische, zeg maar, iedereen kent je nu. Maar je hebt er geen geld uit gekregen. Jij hebt zelf die app ingebracht en al dat werk wat je erin hebt gedaan. Wat we wel doen is dat de kosten om zo snel te kunnen opschalen, hè, denk bijvoorbeeld aan de enorme cloudcapaciteit die we normaal niet nodig hadden en nu wel, die delen we met elkaar. Want anders zouden wij er zelf als relatief klein bedrijf onderdoor gaan en dat is ook niet de bedoeling. Ja. Maar we hebben heel nadrukkelijk gezegd, we willen geen cent winst hieruit halen. Okay. Wat natuurlijk voor ons uiteindelijk het tussen aanhalingstekens mooi is, voor zover je van mooi in een crisis kan praten en in een situatie als corona.
Maar is inderdaad dat we nu wel laten zien dat de visie die we hadden, namelijk technologie kan wel degelijk iets betekenen voor de zorg, dat daar in dit geval ook echt wel wat van klopt. Ja, en nu heb je vandaag om 12 uur heb je een voorstel moeten indienen. Hè? Net zoals alle anderen, om op een gegeven moment dat er een appje zeg maar beschikbaar gaat komen voor Nederland. En ik neem aan dat je dat ook weer gewoon, met wie doe je dat nu op dit ogenblik? Nou ja, de tender die uitgevraagd is, die door het ministerie, die ging over een aantal dingen. Dus eigenlijk was het niet zozeer voorstellen, maar je moest ideeën, goede, slimme ideeën, oplossingen aandragen. Voor één of meerdere van de verschillende elementen die daarin stonden. Ja. Dat ging over contact tracing, dat ging over medische begeleiding en een aantal andere dingen. Ja. Wij hebben heel nadrukkelijk het concept zoals we hebben wij kenbaar gemaakt voor de medische begeleiding. En voor ons is dat dus ook echt iets wat op zichzelf staat. En waar dus ook privacy het allerhoogste goed is in zo'n medische begeleidings-app. Ja, dus je hoopt voor dat deel. Maar het leek helemaal het was echt een ongelofelijke. Dames en heren, je hebt nog nooit zoiets meegemaakt. Vrijdag krijg je een verzoek voor een tender. Die moet je dinsdag over Pasen inleveren. Dus dat is vandaag om 12 uur. Dan hoor je donderdag of het doorgaat. Dan moet je 2 dagen later moet je een landelijke demo kunnen geven of een proef. En het moet 10 dagen later moet het landelijk worden ingevoerd. Dus wat dat betreft is dat. Ja, maar wel met één belangrijke opmerking die erin stond. Het ging nu eigenlijk over het ophalen van ideeën. En de overheid gaat op basis daarvan kijken hoe ze verder gaan. Hè. Dus er is niet in de tender gezegd van we gaan nu een partij selecteren en daarmee nee, gaan we het is nu alleen maar het leek wel, maar zoiets gaat, zoiets moet natuurlijk anoniem geschreven, maar het was helemaal op je lijf geschreven, dus ik ben benieuwd of jij donderdag aan de telefoon weer een telefoontje krijgt van Hugo, van joh, we willen met je doorgaan, dat is heel mooi. Je hebt het heel snel kunnen doen. Wat doet jouw app normaal, wat doet Lucy normaal eigenlijk? Nou ja, Lucy zijn wij gestart, overigens misschien wel aardig om te zeggen, de naam Lucy, die komt van Lucinia. En Lucinia is Florence Nightingale, of althans is de vertaling van de nachtegaal Nightingale. Oh ja. En Florence Nightingale was verpleegkundige en was eigenlijk de eerste, want zij was ook statisticus en graficus, die eigenlijk monitoring van patiënten deed. Ze noemde haar de Lady with the Lamp. En een van onze ontwikkelaars, dus niet een of ander fancy reclamebureau, maar letterlijk gewoon een programmeur, heeft die naam bedacht. Aha. Als een eerbetoon aan Florence Nightingale, maar dan op een moderne manier. Vandaar die 2 i'tjes. Ja, maar wat deed die app eigenlijk nou daarvoor? Want jullie zaten inderdaad in een stukje van de business. Ja, dus wat doen wij? Is eigenlijk, wij zorgen dat wij een platform bieden om patiënten, met name bijvoorbeeld met chronische aandoeningen zoals hartfalen of COPD, volledig op afstand in de gaten te houden. En dat betekent dat zij hun bloeddruk, hun gewicht, misschien antwoord op een aantal vragen, op geregelmatige basis insturen. En op basis daarvan wordt er vanuit het ziekenhuis dan wel via een bericht, dan wel met een videogesprek gereageerd als er verontrustende waarden zijn. En daarmee voorkomen we dat mensen de hele tijd naar het ziekenhuis hoeven voor kleine controles. En in bepaalde situaties ook daadwerkelijk opnames kunnen worden voorkomen, omdat je eerder kan ingrijpen. Ja. Dus je bent eerder erbij, in plaats van dat je wacht tot iemand komt. En op die manier kan je eerder bijsturen. Ja, en hoe lang ben je al bezig met dit concept? Nou, Lucy is ontstaan vanuit mijn vorige bedrijf Focus Cura, waar we ons helemaal op de thuiszorg richten. Daar hadden we en hebben we vandaag de dag zo'n 130.000 mensen die we op dagelijkse basis bedienen. Met name dus ouderen. En daar zagen we eigenlijk, daar ontstond het idee, want die mensen moesten de hele tijd van en naar het ziekenhuis. En toen dachten we, kunnen we dat niet slimmer doen? Dus dat is eigenlijk in 2012, 2013 is dat idee ontstaan. Ja. Dan gaat het heel rustig. Je moet overal iedereen gaan vertellen waarom het allemaal geen goed idee is, waarom het niet kan en wie er allemaal niet aan meedoet. En dan. Ja. En in 2018 hebben wij Lucy dus verzelfstandigd en een eigen bedrijf van gemaakt. Want toen kreeg het een dusdanig omvang en moesten ook echt zwaar investeren. Dus hebben we dat apart neergezet. Ja goed, en vorig jaar zagen we dat, ik denk, bijna de helft van de Nederlandse ziekenhuizen onze applicatie gebruikte. In soms wat grotere, maar ook nog heel veel relatief kleine projecten. Oké, en hoeveel mensen werken bij jullie? Er werken zo'n 40 man uit 14, misschien nu 15, maar 14 nationaliteiten. Ja. 14 nationaliteiten. En waar is de funding vandaan gekomen? Voor een belangrijk deel vanuit mijzelf en mijn medeoprichters. Dus wij hebben zelf een belangrijk deel geïnvesteerd. En wij hebben als minderheidsaandeelhouder Omron Healthcare. Van origine een Japans bedrijf en wel bekend van de bloeddrukmeters. Dus zij hebben meer dan 200 miljoen bloeddrukmeters in de wereld uitstaan. En allerlei andere thuismeetapparatuur.
Ja, en jij bent natuurlijk ambitieus om naar het buitenland te gaan. Dit is natuurlijk wel echt een fantastisch project om op een gegeven moment aan het buitenland bezig te zijn. Hoe gaat dat op dit ogenblik? Heb je al andere ziekenhuizen in het buitenland die je de spullen gebruiken? Ja, dus we zijn actief met relatief kleine projecten in Denemarken en Zweden. Dat zijn eigenlijk nog met name demonstratie- en onderzoeksprojecten. En we zijn actief in de NHS, dus in Engeland. Waar je eigenlijk ziet dat ook de druk op het zorgsysteem heel groot is. En ja, ze onze app gebruiken voor mensen met COPD of met hartfalen. Ja, nou, ze zien altijd de gezondheidszorg die innoveert eigenlijk alleen maar door crisis. Nou, we hebben nu een fantastische crisis. Wat zie jij nu gebeuren aan de achterkant en in de samenwerking met allerlei partijen? Nou, ik denk eigenlijk dat ik twee dingen zie en drie dingen hoop. Wat ik zie is dat in ieder geval de samenwerking nu gevonden wordt. Niet meer vanuit, zo was er ooit altijd een structuur. Maar vanuit, wij willen iets bereiken en we gaan het samen doen. En we stappen ook eventjes over onze eigen schaduw heen. Want we realiseren ons, een appje maken voor 5 patiënten in een ziekenhuis. En ik serveer een beetje, dat heeft geen zin. Dus je moet dit op schaal doen, anders kan je niet snel doorontwikkelen. En dat is meteen het tweede punt wat ik zie. Men begrijpt nu heel erg dat ontwikkelen van apps, en ik hoef jou dat niet te vertellen, je zit al jaren in die business, maar dat is niet iets van ik maak een plan en is klaar. Nee, dat is iets van ik begin, met kleine slimme stapjes word ik steeds beter. En ik kijk naar de feedback van gebruikers, ik kijk naar de data en op basis daarvan ontwikkel ik. En wat we heel veel in de zorg tegenkwamen was, ja, we willen een heel plan en er kwamen pakketten van eisen en dikke stapels papier en dit moet je bouwen en dan is het klaar. Dat werkt niet. Maar dat was heel moeilijk om uit te leggen. En dus die twee dingen zie ik. Wat ik hoop, is dat er ook een wereld hier achterweg kwam en dat komt. En dat gaat wat verder dan alleen gezondheidszorg. Waar we misschien wel nieuwe solidaire waarden weer gaan krijgen. Dat we realiseren dat samenwerken een heel groot goed is. En dat dat ook de enige manier is waardoor we met elkaar als samenleving verder kunnen. Ja, digitaal, maar ook niet digitaal. Ja, je hebt gestudeerd in Twente met medische technologie. Maar je ziet nu inderdaad in de praktijk. Heb jij al heel lang, ben je al behoorlijk lang bezig om die nieuwe manier van werken te populariseren. Erik Gerritsen, de DG, de SG van Volksgezondheid, die heeft ook een warm hart. En eigenlijk baalt iedereen in deze sector dat het zo langzaam gaat. We hebben nu net een opstartplan gezien, hè, hoe de gezondheidszorg weer open moet na corona. Er is een mooi draaiboek gemaakt. En daar staat ook in, digitaal waar het kan en fysiek waar het moet. Is dit een gigantisch omslagpunt? Ja, dat denk ik wel, maar er is ook wel een valkuil. Maar laat ik met het positieve beginnen. Kijk, dit is een omslagpunt, omdat in alle discussies die wij ook voerden, ging het de hele tijd over wat allemaal niet kon. Ja, maar meneer Jansen van 85 kan dit niet. Ja, mevrouw Pietersen, die heeft geen tablet en die moeten we dus allemaal een iPad gaan geven. Enzovoort, enzovoort. De grote verandering is nu, omdat die argumenten eigenlijk niet meer waren, want het was niet, ja, het was dat of het was niks, zag je in één keer dat allerlei van die bezwaren, die werden ingevuld vooraf, dat die verdwenen. En ja, een deel van de mensen kon het niet en die werden zo goed mogelijk geholpen op de traditionele manier. En een ander deel van de mensen werd de mogelijkheid geboden en die stapte vol in. We zien bijvoorbeeld het Isla ziekenhuis, een mooi voorbeeld, waar we tijden bezig met een project voor patiënten met COPD. Allerlei complexe vraagstukken en nu hebben ze eigenlijk gezegd, ja, iedereen die niet kan komen, die mag virtueel komen. En in een dag zag je dat er meer dan 600 aanmeldingen waren op één dag. Mm-hmm. Het tweede is wel wat we ons moeten realiseren en dat is dat niet alle oplossingen werken. Even terug naar onze beginperiode bij de BlackBerry. Dat was op dat moment een geniale interface. Die toetsenbordjes, ik kan me dat ding nog herinneren, dat gele ding. Ik kreeg hem toen van jullie als student om hem uit te proberen. Dat toetsenbordje, dat was fantastisch op dat moment. De werking, je had geen handleiding nodig, het was een verademing. Ja. Dat zie je met de apps ook. Onze app, maar er zijn nog meer van die apps. Keep it, super simpel. Ja. En dat is ook een open deur. Maar we hebben nu meer dan 101.000 mensen die dat ding gedownload hebben en gebruiken. Er heeft niemand een handleiding gekregen. Er is bij niemand thuis iemand langs gaan. Want... Nee, het was heel te simpel voor woorden. En al die anderen, je zegt dat de helft van de ziekenhuizen in Nederland gebruiken op dit ogenblik jouw app. Hè? Dus voor ja, bijna. Niet ja. Precies. Maar... Nee, maar de helft. Maar ongeveer. Hoeveel daarvan, van al die verschillende point solutions, zeg maar, die je nu hebt, hoeveel totaal aantal gebruikers heb je in die andere tak van sport, zeg maar?
Ja, ik zou het exacte aantal nu moeten nakijken, maar dat gaat denk ik richting de 10.000 op dit moment. Ja, zeg maar. Dus dat zijn echt hele kleine aantallen, want het zijn meer ziekenhuizen en kleinere aantallen. Dus dit is een vertienvoudiging. Hey, we hebben nou, je hebt het nou ingedeeld. Aanstaande donderdag krijg jij bericht. Jij bent het geworden en jij mag zeg maar een app maken die iedereen vrijwillig kan downloaden. En die wordt dan zeg maar ook nog gepromoot door de overheid met alles en nog wat. Waar staan we over een maand? Nou, kijk, wij zijn, het klinkt misschien heel raar, maar wij zijn eigenlijk niet zo heel erg daarmee bezig. Wij zijn er vooral mee bezig nu om ook weer kleine stapjes. Onze volgende stap is zorgen dat we landelijk beschikbaar zijn. Ja, maar dat gaat dus gewoon gebeuren door deze aanbesteding. En ze willen 28 april willen ze een productieversie klaar hebben. Daar ben je klaar voor. Daar heb je dan tot de 28e. Voor jullie is dat een comfortabel iets. Maar ja. Wij gaan dan over een maand, zeg maar, als we ergens daar zijn in mei, hoe ziet ons leven er dan uit? Dan kunnen we allemaal deze app downloaden. Iedereen wordt er bekend van gemaakt. Journaal, toestanden, promotie. Dan gaan we van zeg maar 100.000 naar 1 miljoen. En wat gebeurt er dan eigenlijk met de manier, vooral ook om onze samenleving weer een stukje open te maken? Nou ja, kijk, de vraag is of er straks maar één app gaat komen, hè, voor mij. Dat is voor mij echt de vraag. En als je ook kijkt naar Hugo de Jonge op het persconferentie, had hij het over al 2 apps. Kijk, ik denk dat er aan de ene kant mogelijkheden wellicht gaan ontstaan voor contact tracing en de voorbeelden die daarvoor zijn. Hoe? Dat weet ik nog niet. Dat is ook niet onze... Dat is niet jouw ding, dat is de andere kant. Er komen 2 apps, 1 voor contact tracing en eentje voor contact met de zorgverlener. Ja, of 1 of meerdere voor contact met die zorgverlener. En daar denk ik dat het heel belangrijk wordt om iedere keer die combinatie te maken tussen de app en de gegevens die we daarin verzamelen. En de feedback die we aan mensen geven. Ook educatie die we aan mensen geven. En aan de andere kant het regie-team, maar ook de opvolging erachter. We moeten bijvoorbeeld mensen gaan testen straks. Er komen meer tests voorzien. Hoe gaan we dat regelen? En ik denk dat in die context... Dat het hebben van digitale oplossingen voor een groot deel van de populatie die dat wil, dat heel erg goed en efficiënt kan. Ja, maar dan hoop ik dus dat we niet alleen maar dat voor corona krijgen, want op een gegeven moment hebben we dat nodig om, dat zal nog dit jaar duren, daar zijn we nog flink mee bezig, maar dat ook dit een soort digitale poort is die we voor andere dingen kunnen gebruiken. Je zei al, je bent Lego-steentjes, je kunt dit ook gebruiken voor mensen die zeg maar langdurige zorg hebben voor dit of voor dat. Of voor een digitaal intakegesprek voor de ziekenhuizen. We willen niet een appje hebben voor alles. We willen gewoon, we willen 1 Amazon-app hebben, maar we willen gewoon 1 digitale app hebben voor de zorg om die interactie te doen. En als dat een beetje een succes is en iedereen kent het, zou het een digitale poort kunnen worden naar veel meer zorg. Ja, we gaan het zien. Ja, het klinkt gek, Vincent, maar ik denk dat het grote succes is met wat we nu hebben tot op heden. Is dat we vooral niet te ver vooruit hebben gedacht en eigenlijk stapje voor stapje zijn gegaan. En dat doen we nu ook. Okay. We hebben het nu over corona. We hadden het over de eerste weken. Hoe kunnen we die HAP en die SEH ondersteunen, zodat daar ruimte blijft voor de mensen die daar komen? Ja. We gaan zo meteen kijken, wat gaat er gebeuren als we meer getest gaan moeten worden? Hoe gaan we dat invullen? En vanuit daar kijken we verder. En ik kijk bewust nog al... ver praat. Je kunt nou niet vliegen, maar naar welke landen ben jij nu aan het praten om dit concept zeg maar ook uit te rollen? Nou, we zijn in Ierland al begonnen. Dus daar is op dit moment de app al live en wordt die ook al actief gebruikt. En we zijn op dit moment met eigenlijk alle landen om ons heen in gesprek. En sommige al wat verder en andere wat minder ver. En een teaser die ik even achterlaat, ik ga dat nu nog niet noemen. Dus je mag het proberen om uit mijn scherm te trekken. Maar ook wat landen verder weg zullen we waarschijnlijk nog deze week vertellen wat we daar doen. En dat vind ik zelf wel heel bijzonder. Dat we ook een stuk kennis en infrastructuur naar het buitenland kunnen brengen. En ook daar te kunnen helpen. Heel mooi. Daan Domen van Lucie, dankjewel. Dankjewel, Vincent.